voor Bayern München. Tolisso. Lekkere trap zeg. En daar is de kans voor Benjamin Pavard. Jong of niet, dit Bayern München. Het kan hier op voorsprong komen als Pavard hem iets beter raakt. Lewandowski is nog geblesseerd. Hier Singh, goede loopactie. Parker Peters. Speelt Ali Moura Lamela net niet. Want Neuer is op tijd. Lamela viel gisteren echt op. Singh. 20 jaar en een... Arp stond in de spits te wachten. Davies. En daar komt Tottenham dan goed weg. Maar zo laten die jonkies van Bayern toch heel aardig voetbal zien. Mooie steekpaas. Hele slimme bal. En wat is dit dan? Geen overtreding, klaarblijkelijk, van Winks. Daar waar Tolisso zegt, zie je dan niet dat er contact is, scheidsrechter. Georges Kevin en Kudu. En het doelpunt hier. Van Lamela. Gisteren al een van de uitblinkers bij Tottenham. En nu zorgt hij voor het doelpunt. Door Nkudu. Vorig seizoen nog op huurbasis actief bij Monaco. En Lamela met het doelpunt. Lamela nog eens. Goed strak ingespeeld. Singh houdt aan dit schot. En dit is niet onaardig geschoten. Ook nog aangeraakt trouwens door Villen. Timo Werner wordt nog altijd genoeg passen. Dat is zijn kracht. De ingreep van Süle levert Spurs een hoekschop op. Vrij gemakkelijk in staat is om de bal in de ploeg te houden. Dit is Walker Peters. Dat is misschien iets te veel gevoel. Sissoko en dan het duel met Pavard. Die een overtreding maakt. Komt daar ook een kaart voor? Zo staan. Of 1 yard, 1 yard om precies te zijn. Ietsje minder dan een meter. Vrije trap Lamela. Overgekomen van Lyon voor 60 miljoen euro. Duurste. Kane natuurlijk de matchwinner gisteren. Singh. Bayern klopt op de deur. Wel hard geschoten, maar niet al te zuiver door Sarpreet Singh. De ploeg in de tweede helft sterker te maken. Singh. Tackle op de bal van Rose. Walker Peters. Alsnog een kans om te schieten en die zit er bijna in. Van Sarpreet Singh. Daar is dan weer een teken van leven van Bayern. Van jong Bayern. Wippertje. Misschien gewoon op doel kunnen schieten. Nollenberger. En dan kijken 2-3 ploeggenoten hem aan zo van, waarom ga je nou zelf? Gebroeders Kovac. Toch niet van hem?
hem toch nog enigszins lastig te maken. Want dat gaat op deze manier niet lukken voor de Zuid-Duitsers. En dat is ook geen schande. Uitsignaal van scheidsrechter Hartman. En zo staat het halverwege 0-1. Het doelpunt van Lamela na een schitterende voorbereidende actie van een Kudu. En daar kon Bayern niet zo heel veel tegen inbrengen. Eén gevaarlijk schot dat net naast ging van Singh. En bij 0-0 nog een kopbal van Pavard. En dat waren eigenlijk wel de wapenfeiten voor Bayern. Kane trapt af. Volgens mij met rug nummer 72. Overtreding van Son, die de bal ook nog even wegtrapt. Tolisso. Weggekopt door Al. En Zilla is erin gekomen met 47. Hey, dit is een overtreding van Alderweireld. Schot op doel zou kunnen, maar het wordt een voorzet. Tegenover White. Singh. Voorzet was best gevaarlijk daar bij de eerste paal. In zijn mars 18. Speelde in. Makkelijk gepasseerd. Son. En een prima redding van Oera. Son. Hier komt 0-2. Daar is hij niet. Dat is een kans die je niet mag laten liggen. Prachtig aan. Harry Kane, Eriksen. En dan is het alsnog 0-2. Son liet de kans liggen. Dat doet Christian Eriksen niet. En uitgerekend op het moment dat Kovac zijn ploeg van wat meer kwaliteit wil voorzien. Maakt Eriksen er 2-0 van. Kane de aangever. Om iets aan die 2-0 achterstand te doen. Om iets terug te doen. En die zit erin ook. Gazzaniga doet niet veel. En de nieuwe spits van Bayern, Fiete Arp, zorgt voor 1-2. Dat is mooi voor hem dat hij het in zo'n tussen aanhalingstekens grote wedstrijd doet. Met veel publiek tegen een ijzersterke tegen. Daar komt Bayern weer en die Arp staat scherp. Het verdedigt Tanganga. In komt bij de tweede paal. Moura bij de eerste. Renato Sanchez. Sanchez. En deze heeft hij wel. Paulo Gazzaniga, de Argentijn. Die in hetzelfde dorp geboren is. Zo, dat is hard. Kane. Harry Kane. En een geweldige redding van Oerijk. Want die bal was hard. En tussen de palen geschoten door Kane. Thiago Alcantara, maar weer een groep. Kijk, daar komen de mannen. Coman, Müller, ook Arp is er natuurlijk af. De spits. Weer er langs, vastgehouden, hè. Voigt krijgt geel. En hij maakt de overtreding net buiten het strafschopgebied. Kijk hier, ja, goed te zien. Dat is zeer pijnlijk voor Coman. En ik heb het idee dat Voigt dat niet expres doet, maar ja. Misschien beter zo. Geweldige knal van Alphonso Davies, de 18-jarige Canadees. Mooie lach bij Roemenigge en ook bij Heunis.
Want zij genieten ook van dit doelpunt. Natuurlijk gaat de aandacht uit naar Lewandowski, naar Müller. Maar hij krijgt hier de gelegenheid om uit te halen. En laat dan zien wat hij in zijn mars heeft.